Jeroen Mahler van cobrowser.net. Ik ben managing director. We maken secure live chat en cobrowsing software. We hebben gekozen voor Zoho Reports Embedded Analytics White Labeled Solution. Dat hebben we gedaan omdat wij meerdere klanten met deze oplossing willen kunnen bedienen. En wij dat vanuit onze eigen naam willen doen. We zijn een technisch bedrijf en we hebben gekozen voor Zoho omdat het ons veel mogelijkheden biedt om rapporten te bouwen. Die rapporten kun je bouwen op allerlei verschillende manieren. Het geeft je veel vrijheid, maar zeker de presentatielaag daarvan is juist weer simpel. Dus het zorgt ervoor dat je kan zeggen, ik pak een setje van die rapporten, daar maak ik een dashboard van. En dat stuur ik naar de mensen voor wie dat relevant is. Ik ken Zoho als business intelligence tool, het Zoho Reports gedeelte. Wij hebben het ingezet om inzicht te krijgen in wat onze klanten doen met de software. Dat gaf ons inzicht in hoeveel chats daar gevoerd worden, wat ze doen, wat reactietijden zijn. Eigenlijk ons eerste dashboard om daar meer inzicht in te krijgen. Ons businessprobleem was dat we klanten hebben met veel volume. Veel chats, veel traffic, veel informatie. Daar wil je iets mee. En onze klanten willen dat ook kunnen analyseren. Veel traffic betekent ook dat we vertrouwen moeten hebben in de oplossing. Nou, Zoho gaf ons dat vertrouwen dat je dat volume kunt verwerken. En we willen een presentatielaag hebben richting die klanten, waarmee je makkelijk op de hoogte stelt en dat dat ook white labeled kan. De implementatie van Zoho is niet lastig. Er is veel over te vinden, er is veel documentatie beschikbaar. En het is ook gewoon een kwestie van starten. Zoho helpt ons om heel specifieke dingen te doen voor onze klanten. Al onze klanten hebben net even een ander vraagstuk op rapportagegebied eigenlijk. En dat is ook heel legitiem. Want het gaat om grote volumes van contact. Je wilt mensen goed kunnen aansturen, kunnen helpen. Denk bijvoorbeeld aan reactietijden op chats. En het verband ook met klanttevredenheid. Je ziet dat direct terug. Je ziet trends. We kunnen ook zeggen van oké, je hebt een ander vraagstuk. Bouwen we daar een rapport bij. Dat is precies wat Zoho ons biedt. En dat kunnen we ook zelf doen, maar dan moet je dat zelf bouwen, keer op keer. En die flexibiliteit hebben wij veel minder. En Zoho is daar echt voor gemaakt. Nou, onze klanten willen graag kunnen sturen op data. Dus ze willen mensen kunnen plannen, ze willen mensen feedback kunnen geven, die chat sturen. Dus denk aan supervisors, traffickers, die willen nu inzicht en niet te veel lastige rapporten hebben. Wij kunnen hen nu echt één vorm presenteren, één rapport dat bijvoorbeeld iedere dag in de bus komt, waar je op kunt sturen. En dat is belangrijk, dat is waar zo onze klanten echt mee verder helpt. Intern gebruiken wij ook zo, zowel reports als het CRM-systeem. En vrij snel na de keuze voor reports zijn we ook het CRM gaan gebruiken. We gebruiken dat voor verkoop, voor onze prospects, voor onze leads, maar ook gewoon bestaande klanten. Dus wij gebruiken Zoho zelf ook heel actief. Nou, wij verwachten nog lang met Zoho te werken, dat gaat echt steengoed. Als er iets is dat ik wens om anders aan te pakken, zodat het een verbetering zijn van eigenlijk de presentatielaag van onze gebruiker. Om dat nog een tik simpeler te maken. Het is al veel mooier geworden, maar ik denk dat het nog verder versimpeld kan worden. Voor alleen de gebruiker die verder niks wil instellen of aanpassen.